Goedemiddag, leuk dat u kijkt naar een online college van Stichting Oud Geleerd Jong Gedaan. Wij organiseren colleges gegeven door studenten aan senioren in onder andere bibliotheken en verpleeghuizen. We zijn inmiddels ook gestart met online colleges en vandaag zit Jip bij mij aan tafel. Jip, jij hebt kunstgeschiedenis gestudeerd aan de Universiteit van Amsterdam en vandaag ga je praten over fotografie. Nou, is dat een heel breed onderwerp? Ik ben benieuwd waar je het specifiek over gaat hebben. Ja, we gaan het specifiek hebben over straatfotografie. En dat is op zichzelf ook nog vrij breed. Maar we gaan kijken naar straatfotografie in Amsterdam rond het jaar 1900. We gaan de stad bekijken door de ogen van de straatfotograaf. Heeft dat ook jouw persoonlijke interesse, straatfotografie? Fotografie sowieso. En wat heel leuk is aan straatfotografie is dat het hele mooie beelden geeft over een bepaalde plek in een bepaalde tijd waar we misschien zelf niet in geleefd hebben. Dus dat kan hele leuke informatie opleveren voor ons. Voordat we daarmee gaan beginnen, ga ik je eerst iets vertellen over fotografie. Mm-hmm. Wat dat is, hoe het zich heeft ontwikkeld. Nou, als we kijken naar het woord fotografie, dan bestaat het uit twee delen. We hebben foto's en grafo. Dus de letterlijke vertaling van foto's is licht. Grafo betekent schrijven. Dus je zou fotografie kunnen omschrijven als het schrijven met licht. Mooi. Nou, het is dus eigenlijk het vastleggen van een beeld. En daarvoor zijn twee elementen belangrijk, noodzakelijk eigenlijk. Er is uiteraard een camera nodig. En die camera gaat open en die vangt daarmee het licht. Dat zijn de twee belangrijke elementen. En daarmee kan je dus een beeld vastleggen en uiteindelijk ook reproduceren. De allereerste foto ooit gemaakt komt uit 1826. Wauw. Dat is al vrij lang geleden. Als je het plaatst in de gehele kunstgeschiedenis, kan je zeggen dat de fotografie nog een relatief nieuw medium is. Maar het is toch ook al bijna 200 jaar geleden. Ja. Die allereerste foto is eigenlijk een soort compositie van grijze vlekken. Daar is bijna niks in te herkennen. En daarvoor was er een sluitertijd gebruikt van 8 uur lang. Wauw, ja, dat is heel lang. Hoorde er iemand op te staan of hebben ze een landschap genomen? Het was een soort stadsgezichtje eigenlijk. Dat denken we, want het is dus moeilijk te zien. En die sluitertijd houdt dus in dat het de camera 8 uur lang heeft opengestaan. Maar daardoor is elke beweging die er gebeurt, zorgt ervoor dat het vervaagt of helemaal niet meer te zien is. En daardoor is het zo'n onduidelijke foto geworden. De bekende eerste foto, die zien we hier. Dat is een foto gemaakt door Louis Daguerre uit 1838. Louis Daguerre was een Franse kunstenaar en fotograaf. Hij werkte onder andere samen met een meneer aan de echte allereerste foto ooit. En hij heeft uiteindelijk het proces voortgezet. Hij heeft het daguerreotype ontwikkeld, vernoemd naar zijn eigen achternaam. En daarvan zien we hier het allereerste voorbeeld. Nou, hoe werkte dat? Hij had een koperplaat, die ging die verzilveren en vervolgens insmeren met een chemisch goedje, zodat het gevoelig werd voor licht. Die plaat werd vervolgens in een enorme camera gestopt. Dat waren echt flinke dozen, zwaar, onhandig. En zodra dan het diafragma van de camera openging, viel er licht op de plaat. Uiteindelijk werd dat weer volledig in het donker met een ander chemisch goedje ontwikkeld. En dan was de plaat zowel het negatief als het positief. Wat betekent dat de plaat zelf al de foto is. Nou, daarvan zien we hier het allereerste voorbeeld. En deze foto is erg bekend omdat het ook de allereerste foto is waar mensen op te zien zijn. We zien links onderaan op het hoekje van de straat twee figuren zitten. Die zijn klein te zien, maar ze zitten er wel. En wat nou zo leuk is aan deze twee mensen, die zijn toch zichtbaar. En dat komt omdat de persoon in kwestie zijn schoenen laat poetsen. Dat is grappig. Ja, voor deze foto is een belichtingstijd van ongeveer 10 minuten gebruikt. Oh. Daardoor is overig verkeer of overige mensen op straat ook niet zichtbaar op deze foto. Want die bewegen in die 10 minuten en worden daardoor eigenlijk weggevaagd. Maar omdat het poetsen van schoenen toch een aantal minuten tijd kost, hebben ze lang genoeg in dezelfde houding gestaan, waardoor ze te zien zijn op deze foto. Maar dat betekent dus dat die sluitertijd in een relatief korte tijd behoorlijk verkort is. Ja, er zit ontzettend veel ontwikkeling in.
We zullen zo meteen ook zien dat het nog heel veel korter gaat worden dan 10 minuten. Ja, ja. Wat in vergelijking met de 8 uur al vrij kort lijkt. Ja. En wat ook leuk is aan deze allereerste foto, is dat het eigenlijk meteen de eerste straatfoto is. We zien een mooi gezicht van deze stad. We zien mensen. Als we eens goed kijken, zien we dat zijn schoenen gepoetst worden. Het geeft ons al een beetje een idee van wat mensen daar deden in het jaar 1838. Ja, ja. Dus het is meteen de eerste straatfotografie uit de fotografiegeschiedenis. Mooi. Nou, fotografie rond 1900. Eigenlijk was het een heel interessant punt in de ontwikkeling van de fotografie. Tot aan 1900, eigenlijk gedurende de hele 19e eeuw, was fotografie een heel ingewikkeld en duur medium. De camera's waren groot, zoals ik al vertelde. Het waren ingewikkelde chemische processen waar je mee moest werken. Het was lastig om te bedienen. Je kon die camera niet zomaar overal mee naartoe nemen. En het was enkel beschikbaar voor rijkere mensen. Daarnaast was alles analoog natuurlijk. Kon men enkel in zwart-wit fotograferen. Vanaf 1900 kwam daar heel veel verandering in. Het medium bleef zich natuurlijk ontwikkelen. De technologie ging vooruit. Dat zorgde uiteindelijk ervoor dat fotografie voor veel meer mensen toegankelijk werd. En dat zien we op deze foto heel mooi. We zien links nog een chique meneer met een enorme camera. En hoe meer we naar rechts kijken, hoe kleiner de camera's worden en hoe jonger het publiek wordt. En dat is precies wat er gebeurde. De camera's werden steeds nieuwer, die werden kleiner, lichter van gewicht, maar ook makkelijker te bedienen als fotograaf. Dus er was minder technische kennis nodig. En daarbij kwam er de ontwikkeling van de 35 mm film. Dus het filmrolletje waarmee je 36 foto's kon maken. En dat zorgde ervoor dat het ook heel veel makkelijker werd om in verschillende lichtomstandigheden te fotograferen. Kortom, fotografie werd voor meer mensen toegankelijk. Betaalbaarder natuurlijk. En betaalbaarder, ja. Precies. Dus hoe het eerst alleen voor de rijke mensen beschikbaar was, werd het langzaamaan een middel wat ook voor de normale arbeiders beschikbaar was. En er werd ook enorm reclame gemaakt om mensen te stimuleren om bijvoorbeeld een camera mee te nemen op vakantie en zo vakantiekiekjes te gaan maken. Zien we nou een heel groot verschil in de foto's die gemaakt werden rond die tijd? Dus dat het een beetje mainstream werd, hè? Dat iedereen het kon gebruiken. Nou, en nu zien we een verschil? Het werd niet meteen heel snel heel mainstream, maar wat je dus wel ziet is dat er meerdere vormen van de fotografie mogelijk gaan zijn. Met een enorm grote camera, die zet je neer in een studio en daar laat je hem staan. En we zien eigenlijk zo meteen dat de ontwikkeling van de fotografie heel essentieel is geweest voor de ontwikkeling van de straatfotografie. Mm-hmm. Wat is nou precies straatfotografie? Straatfotografie kan omschreven worden als het fotograferen van mensen op publieke plaatsen zonder dat ze zich daar bewust van zijn. Oké, het klinkt ook een beetje, in ieder geval bij mij, doet het een beetje denken aan een ethische kwestie. Want mensen weten niet dat ze gefotografeerd worden. Mag dat? Is dat oké? Ja, dat is inderdaad een heel interessant punt wat je daar aansnijdt. Je hebt het portretrecht, wat betekent dat iemand je wel mag fotograferen op een publieke plaats, maar dat je dat niet altijd mag publiceren. Dat is best een ingewikkelde kwestie. Vaak zijn mensen zich er of niet van bewust, dus kan het wellicht niet zoveel kwaad. Of zijn mensen niet helemaal herkenbaar in beeld. Waardoor het natuurlijk al iets anders wordt. Maar het verschilt ontzettend per fotograaf, per tijdsgeest ook, denk ik. Wellicht vonden mensen het vroeger heel bijzonder om gefotografeerd te worden en vinden mensen het nu wel juist heel vervelend. Dus ja, je kan er zeker over discussiëren of het of het ethisch verantwoord is om zomaar op straat allemaal mensen te gaan fotograferen. Ja, en ik kan me voorstellen dat het inderdaad vroeger, in de begintijd, heel anders was dan nu inderdaad. En dat er misschien toen ook wel helemaal niet een portretrecht was. Nee, dat is waarschijnlijk pas later ontwikkeld. Ja. En wellicht vonden mensen het wel heel bijzonder dat ze op de foto werden gezet. Ja, en, precies. Ja. Was dat juist iets om van te genieten. Ja, ja precies. Oké. En wat nou een hele belangrijke persoon is geweest binnen de straatfotografie is meneer Henri Cartier-Bresson. Hij was een Franse fotograaf. En hij is de internationale pionier van de straatfotografie. Wat interessant is, want hij leefde eigenlijk
na de fotografen die we later nog gaan behandelen. De Nederlandse fotografen. Maar deze meneer heeft de straatfotografie echt als een kunstvorm neergezet, waardoor het ook veel meer een plek heeft gekregen met de kunstgeschiedenis. En hij heeft een belangrijke theorie, namelijk het concept van het beslissende moment. Zijn idee was dat je als fotograaf heel alert was op je omgeving en dat je intuïtief kon aanvoelen wat dan het moment was om op het knopje te drukken. En dat zien we ook op dit voorbeeld, een foto die door Cartier-Bresson is gemaakt. We zien een meneer die eigenlijk een stap zet of in de lucht springt, precies in de lucht zweeft. Hij is volledig van de vloer. En dit is het perfecte voorbeeld, want als deze foto 1 seconde later was gemaakt of 1 seconde eerder, was het waarschijnlijk een minder goede foto geweest dan nu. Maar betekent dat dan, bedoelde hij dat dit iets was wat je moet aanvoelen en niet kan aanleren? Of zegt hij, nou ja, je kan het wel, je kan dat gevoel wel creëren, je kan het aanleren? Ik denk dat het een combinatie van beide is. Mm. Ik denk dat het te maken heeft met een hele goede focus, volledig doorhebben wat er in je omgeving gebeurt, kunnen inschatten wat voor bewegingen mensen wellicht gaan maken en dat je daarop kunt inspelen. Okay. Dus dat moet denk ik een beetje bij je passen, maar dat kan je vast door veel oefenen ook beter ontwikkelen. Ja. En dan krijg je zo'n mooie foto. En dan krijg je zo'n mooie foto. Precies. Ja. Ja, het is inderdaad een heel mooi moment. Ja, mooi. Nou ja, straatfotografie is eigenlijk iets wat al sinds het begin van de fotografie een beetje bestaat, maar het heeft zich ontzettend ontwikkeld. En zoals we het al over hadden, die camera's waren enorm groot. Het was een ingewikkeld proces. Maar zo rond 1900 werden die camera's kleiner, werd het fotograferen makkelijker en kon de straatfotografie zich dus ook echt veel beter ontwikkelen. Je kan je voorstellen dat je met een kleine camera veel gemakkelijker een straat kan fotograferen dan dat je dat met zo'n enorme joekel van een ding gaat doen. Ja, ja. Daardoor val je ook wat minder op en is eigenlijk het hele beroep als straatfotograaf makkelijker om te voltooien. Ja, ja, ja. Dus het is echt beter dat mensen je niet doorhebben. Dat wil je als straatfotograaf. Precies, want als mensen doorhebben dat je gefotografeerd wordt, dan ga je toch al snel poseren, omdat je denkt, ik moet er goed op staan. Of je wordt er een beetje ongemakkelijk van, omdat er opeens een camera op je gericht wordt. En wat de straatfotograaf het liefste wil, is een hele pure weergave geven van een bepaalde plek op een bepaald moment. Gewoon vastleggen dat iemand bijvoorbeeld in de supermarkt staat, terwijl als die persoon opeens gaat glimlachen alsof er een portretfoto gemaakt wordt. Ja, dat is natuurlijk niet hoe je normaal gesproken je boodschappen doet. Nee, dus als ik je goed begrijp, is straatfotografie echt het moment vastleggen en daarmee ook de context, de tijdsgeest, wellicht een stukje cultuur, door gewoon vast te leggen wat er op dat moment gebeurt. Precies. Oké. Okay. Mooi verwoord. Ja, oké. Nou, we gaan kijken naar straatfotografie in Amsterdam rond het jaar 1900. Allereerst aan de hand van voorbeelden van George Hendrik Breitner. Breitner was een bekende kunstschilder. Veel mensen kennen hem vooral ook als schilder, maar hij was ook zeker een goede fotograaf. Hij leefde van 1857 tot 1923 en wordt in Nederland ook gezien als de pionier in de straatfotografie in Nederland. Hij begon daar al mee in 1889. Hij was net daarvoor naar Amsterdam verhuisd en merkte dat hij het Amsterdamse straatleven waanzinnig interessant vond. Dus dat ging hij verwerken in de schetsen die hij maakte, in de schilderijen die hij maakte en ook in zijn foto's. Want waar kwam hij vandaan? Hij kwam uit Rotterdam. Ja, Rotterdam. Hij kwam uit Rotterdam. Oké, okay. En hij vond Amsterdam dus mooier. Hij vond Amsterdam, ik weet niet of hij het mooier vond, maar hij vond het heel interessant. En vooral het publieke leven op straat vond hij heel interessant. Okay. Dus daar ging hij veel mee aan de slag. Mm-hmm. En wat leuk is aan Breitner is dat hij vooral gezien wordt als een schilder. En dat zijn foto's altijd gezien werden als een soort voorstudies voor zijn schilderijen. En dat er uiteindelijk een paar kunsthistorica zijn geweest die zich echt hebben verdiept in die fotografie van Breitner. En ze er toen achter kwamen dat hij eigenlijk ook een hele goede fotograaf was. Okay. En gelukkig is hij dit ook ontdekt als fotograaf. Ja, maar dat is dus later gekomen. Okay. Ja. Okay. Ja. En wat leuk is aan het werk van Breitner is dat hij heel erg speelt met verschillende standpunten ook. Verschillende technieken in de fotografie zullen we zien terugkomen. Dus het zijn hele interessante beelden eigenlijk die hij maakt. Dit is een eerste voorbeeld, genaamd 2 vrouwen op de Dam. Gemaakt in Amsterdam tussen 1901 en 1908.
Weet je, wat bijzonder om te zien, hè? Je krijgt zo'n inkijkje in hoe het inderdaad was rond Precies. die tijd. Ja. Want we zien twee vrouwen lopen en we zien meteen dat zij hele andere kleding dragen dan wat wij nu zouden dragen. We zien op de achterkant nog een paard staan, wat je nu waarschijnlijk niet zou tegenkomen op de Dam. Dus je ziet meteen dat het zich in een hele andere tijd afspeelt. En daar krijg je meteen wat informatie over. Nou, wat Breitner doet in deze foto is dat hij speelt met scherpte en onscherpte. Dus de twee vrouwen zijn helder op de foto te zien, maar ze zijn eigenlijk onscherp. Ze zijn wazig. Ze staan wel in het midden van het kader. Ze kijken de fotograaf aan. Dus je aandacht wordt er heel erg naar getrokken. En het lijkt wel het onderwerp van de foto te zijn. Maar ze staan er helemaal niet scherp op. Wat natuurlijk interessant is, want als we een portretfoto van iemand zouden maken, zullen we er altijd voor zorgen dat die persoon scherp op de foto staat. En dat is hier helemaal niet het geval. Wat waarschijnlijk ook te maken heeft met die sluitertijd. De vrouwen zijn waarschijnlijk in beweging. Die lopen langs. En doordat zij in beweging zijn en de foto gemaakt wordt, zijn ze daardoor niet precies scherp vastgelegd. Dus we weten niet per se of hij dit bewust heeft gedaan of onbewust. Nee, daar kan je altijd over discussiëren. Ja. Het zou een foutje kunnen zijn van de fotograaf. Het kan ook zijn dat hij juist heeft bedacht dat het interessant is als de vrouwen onscherp op de foto staan. Ja. Maar ja. Met zekerheid kunnen we dat niet zeggen, helaas. Nee. Maar het is leuk om over na te denken. En wat mooi is aan de fotografie van Breitner is dat hij heel erg een focus heeft op de mensen. Dus hij vindt de mensen heel erg interessant. Die zijn het meest prominent in beeld in zijn fotografie. Maar toch is het op de achtergrond altijd heel duidelijk waar het zich afspeelt, namelijk in Amsterdam. Dus weer die context, die achtergrond, dat is weer het allerbelangrijkste. Precies, zo zien we hier op de achtergrond het Paleis op de Dam, wat voor menig Amsterdammer meteen herkenbaar is. Ja. Waardoor je dit plaatje met die twee vrouwen ook meteen op een hele specifieke plek kunt plaatsen. Mm-hmm. Ja. En dat zien we ook in het volgende voorbeeld. Dit is namelijk een foto van een groep mannen die een kar naar voren duwen, gevuld met kolen. Nog één meneer die hem naar voren trekt. Ze zijn hard aan het werk. De mensen vallen wederom als eerste op. Maar als we kijken naar de context, de achtergrond, dan zien we op de achtergrond weer de Haarlemmerpoort schitteren. Ja, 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 waardoor ja. iedereen weet, we zijn op het Haarlemmerplein. Ja, ja. Dus zo kun je het meteen weer plaatsen. En wat hier nog leuk aan is, is dat de horizon helemaal scheef zit op deze foto. Links zit hij een stuk hoger dan aan de rechterkant. En het is weer eigenlijk een gevalletje. Komt dat omdat hij langsliep, dacht, dit is een mooi plaatje, ik maak snel een foto, en niet gelet heeft op de horizon? Of heeft hij dat wellicht bewust gedaan? Wat we namelijk zien, doordat die horizon scheef is, is dat er een soort diagonale lijn ontstaat die meeloopt met de lijn van de kar die mannen aan het voortduwen zijn. En daardoor wordt die beweging van die mannen eigenlijk extra beaccentueerd. Dus je kijkt met ze mee naar de richting van waar ze die kar naartoe proberen te brengen. Ja, precies. Ja. Zo zien we dus bij Breitner dat hij vooral mensen fotografeert, beweging vastlegt, heel erg houdt van die actie in de stad. En dat de gebouwen in de stad Amsterdam iets meer op de achtergrond staan. Iemand die dat heel anders aanpakt is Jacob Olie. Jacob Olie was een tijdgenoot van Breitner. Hij leefde tussen 1843 en 1905. En hij was in eerste instantie een timmerman. Maar in 1855 was er in Amsterdam de allereerste fotografietentoonstelling. En die werd door Jacob Olie bezocht. Toen hij dat zag, was hij meteen verkocht en dacht hij, dit wil ik ook. Hij is in eerste instantie portretten gaan maken van zijn vrienden en familie. En al snel ging hij meer de straat op en in de stad fotograferen. En in het begin ging hij dat nog een beetje in scène zetten. Vroeg hij of mensen wilden poseren. Maar langzaamaan had hij door dat het eigenlijk niet zo interessant was. En is hij echt Amsterdam op de puurste manier gaan fotograferen. Eigenlijk een beetje zoals dezelfde manier zoals Breitner dat deed. Ja, ja, precies. Kenden zij elkaar ook? Het is niet bekend dat zij elkaar echt kenden. Ze fotografeerden wel rond dezelfde tijd. Dus het zou heel goed kunnen dat ze elkaar gekend hebben. Mm-hmm. Maar er zat alsnog wel een jaar of 20 leeftijdsverschil in. Okay. Dus misschien dat ze niet helemaal in dezelfde kring hebben gezeten. Ja, dat kan. Ja. Dat kan. En wat leuk is aan de fotografie van Jacob Olie is dat hij zich, in tegenstelling tot Breitner, iets meer richt op de gebouwen in de stad.
En de 19e eeuw is zo leuk in Amsterdam omdat er ontzettend veel is veranderd. Er zijn een heleboel iconische gebouwen bijgekomen die allemaal mooi terug te zien zijn in de fotografie van Oli. Zo hebben we hier het Paleis van Volksvlijt, die in 1892 door Jacob Oli is gefotografeerd. Het gebouw zelf komt uit 1864. En dat is een prachtig gebouw. Ja, helemaal gebouwd in de toen heersende nieuwe bouwstijlen met veel glas en veel staalconstructies. Het was een initiatief van de huisarts Sarfati. Hij zette zich ontzettend veel in voor allerlei sociale initiatieven in de stad Amsterdam. Hij wilde de leefomstandigheden wat verbeteren. En hij heeft dus samen met de architect Cornelis Oudshoorn dit gebouw gerealiseerd. Om meer rijke mensen naar de stad te trekken. Wat weer zou zorgen voor meer werkgelegenheid. En waar uiteindelijk iedereen in de stad op vooruit zou gaan. Prachtig. Bestaat dit gebouw nog steeds? Het gebouw bestaat niet meer. Okay. Het heeft zelfs het is heel triest aan zijn einde gekomen. In 1929 is er een brand uitgebroken. Ze weten ook niet precies waardoor dat komt. En toen is bijna het hele gebouw in vlammen opgegaan. Wat zonde. Ontzettend zonde. Ja. Een van de galerieën. We zien hier vooral het middelste deel en het vooraanzicht. Het had nog twee galerieën aan de zijkanten. Een van die galerieën heeft nog wel een aantal jaar daarna gestaan. Maar is daarna ook afgebrand. Het was namelijk echt een groot complex, een soort centrum voor cultureel vermaak. Met winkels en dus galeries en een theater. En dat ene deeltje wat er nog van over was, konden ze uiteindelijk niet zoveel meer mee doen. Nee. Wat wel heel bijzonder is, is dat ik via Oud Geleerd Jong Gedaan nog mensen heb gesproken die hier vroeger zijn geweest. Die herinneringen hebben en dat ze als klein kind nog door het Paleis van Volksvlijt hebben gelopen. Jeetje, maar dat is dan lang geleden. Dat is heel lang ja, geleden. Ja, wat dat mooi. Is bijna 100 jaar terug. Wow. Maar heel bijzonder om die verhalen te horen. Ze hebben mij daar ook heel veel over kunnen leren nog. Oh, fantastisch. Ja. Wat leuk. Zo heb je toch nog een beetje een inkijkje kunnen krijgen in het gebouw. Ja, oh, heel leuk. Nou ja, dit gebouw, zoals je ziet, is ontzettend groot. En het stond midden in de stad. En het is dus helemaal afgebroken. Mm-hmm. Je vraagt je wellicht af, wat staat er nu? Ja. Nou, dat zien we hier. Dat is de Nederlandse Bank. Oké. Okay. Een heel ander gebouw. Dat is wel heel wat anders, ja. Ja, en is dat dan recentelijk gebouwd? Of hoe moet ik dat zien? Het gebouw van de Nederlandse Bank staat er al wel een tijdje. Ik weet eerlijk gezegd niet dat er nog iets tussenin heeft gezeten. Nee, oké. Maar het blijft altijd een interessante discussie, omdat twee totaal verschillende gebouwen zijn en mensen er ontzettend over van smaak kunnen verschillen. Ja, want hoor jij ook, ik persoonlijk vind het niet per se een vooruitgang. Heb je ook wel eens mensen in de collegezaal gehad die zeiden, ja, ik vind het juist. Ja, heb ik zeker gehad. Ja? Ja, ik heb echt wel een aantal mensen gehad die het een leuke, een mooi, modern gebouw vonden. Okay, en die dat juist wel konden waarderen. Okay. Maar over het algemeen zijn de meeste mensen toch wel voor het Paleis van Volksvlijt. Ja, ja. Ik begrijp het wel, ja. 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 Dit is nog een heel mooi tafereel vastgelegd door Jacob Oli. De Bloemstraat in de Jordaan uit 1902. Wat hij hier heeft gedaan is, hij heeft gekozen voor een laag perspectief. Dat betekent dat hij de camera heel dicht bij de grond heeft gehouden en vanaf onderaf heeft gefotografeerd. Daar kunnen we zien aan bijvoorbeeld de stoeprand waar je tegenaan kijkt en het hondje wat we zien. We kijken eigenlijk recht tegen het hondje aan. En daarmee heeft hij dit mooie straatje vastgelegd. Maar wat heeft hij nou gedaan? Hij heeft niet zomaar een straatje in Amsterdam uitgekozen. Hij heeft zijn camera precies zo gehouden dat op de achtergrond de Westertoren zichtbaar is. Waarmee hij dus meteen dit Amsterdamse straatje heel duidelijk in de Amsterdamse Jordaan plaatst. En je dus ook kan zien dat hij de technieken van een laag perspectief heeft uitgekozen, zodat die toren er nog in zijn volledigheid op kan. Dat hij speelt met het concept van de voorgrond en de achtergrond van een foto. En dat die dus samen echt een verhaal vertellen en je een beeld geven van de plek. Dus als we dit vergelijken met Breitner, dan zou Breitner wellicht een persoon neerzetten. En dan zou die toren, zou je misschien wel zien, maar wat vager. En Oli heeft het andersom gedaan. Precies. Bij Oli gaat het meer om de stad zelf. En zien we dan wel een meneertje met een kind lopen, maar dat is eigenlijk niet zo heel erg belangrijk. Nee. En wellicht had Breitner juist ingezoomd
op de man met het kind die we in de straat zien lopen. En vanuit daar de achtergrond nog net de Westertoren meegepakt. Weten we waarom Oli dat doet? Weten we waarom zijn interesse daar lag? Het heeft waarschijnlijk een persoonlijke interesse inderdaad. Mm-hmm. Sommige mensen vinden het heel leuk om andere mensen te fotograferen. En Jacob Oli was duidelijk iemand die echt oog had voor de stad. De veranderende stad. De gebouwen die daarin geplaatst waren. En had wat minder nadruk op die mensen. Ja, ja. En Breitner dan weer andersom. En Breitner weer andersom. Ja, ja, ja. Oké, okay, ja. Een volgend mooi voorbeeld is deze foto van het Centraal Station in 1895 gemaakt. Wederom door Jacob Oli. En dit is ook weer een foto waarin een heleboel elementen uit die 19e eeuw naar voren komen. We zien een stoomlocomotief, een 19e eeuwse uitvinding. We zien op de achtergrond het Centraal Station van Amsterdam, wat in 1889 voltooid was. Ook een enorm belangrijk gebouw, dat is hier dan weer niet zo goed op te zien, maar ook onderdeel van eigenlijk die reeks gebouwen die allemaal in de 19e eeuw in Amsterdam zijn ontwikkeld en die er ook grotendeels nog steeds staan. Ja, ja. En ook op deze foto zien we eigenlijk weer dat die stoomlocomotief de hoofdrol speelt. Hè. Die is mooi in het midden geplaatst. Die komt ook op ons afrijden als toeschouwer. Dus je oog wordt daar meteen naartoe getrokken. We zien ook een meneer staan. Die is ook te zien. Helemaal onderin in het midden. Ja, inderdaad. Die is waarschijnlijk aan het werk of die hoort bij de spoorwegen. Maar zoals je net ook al zei, die heeft eigenlijk een rol die wat meer op de achtergrond ligt. Ja. Dus Jacob Oli verwerkt een heleboel mensen in zijn fotografie, maar die spelen niet de hoofdrol. En bij Breitner spelen die mensen juist wat meer de hoofdrol. Zijn er ook foto's bekend van Oli waar dan helemaal geen mensen op staan? Of staat er altijd wel iemand op? Ik denk dat er altijd wel iemand op staat. Mm-hmm. Want uiteindelijk fotograferen ze natuurlijk gewoon de straat. Mm-hmm. En is het best lastig, denk ik, om een foto te maken van de straat waar helemaal geen mensen op te zien zijn. Ja, ja. Er zal vast altijd wel beweging zijn of iemand ergens rondlopen. Er zijn wel ook foto's van Oli waar meer mensen op te zien zijn. Maar als je kijkt naar echt zijn straatfotografie in Amsterdam, dan valt toch wel op dat hij echt een grote voorliefde heeft voor alle gebouwen. Waren Breitner en Oli nou echt bekend in hun tijdsperiode? Ja, zeker weten. Ja? Zij zijn allebei wel bekend geweest. Breitner dus in eerste instantie wel meer als schilder. En echt meer als kunstschilder en niet zozeer als fotograaf. Oli was wel echt een bekende man in de stad. Hij was ook de directeur van de ambachtsschool. Dus op die manier, via zijn werk kende een heleboel mensen. En er werd ook veel geschreven over dat men hem toch ging herkennen, omdat ze hem zagen fotograferen in de stad. Ik kan je voorstellen dat deze mannen natuurlijk dagenlang met hun camera door de stad liepen. Ja. Om allerlei mooie plekken te zoeken en vast te leggen. Dan kan ik me voorstellen dat uiteindelijk veel mensen hun wel kenden. Ja, dat het ook opviel natuurlijk. Precies, in die periode. Precies, het valt toch wel op. Ja, ja, absoluut. Ja. Het mooie is, als we dan dus terugkijken naar deze voorbeelden en de ontwikkeling van de fotografie, dat we een hele hoop kunnen leren van die straatfotografie. Zo kunnen we zien hoe een stad eruit ziet. We hebben een heleboel informatie gekregen over de gebouwen die er zijn en alle nieuwe 19e eeuwse gebouwen. Maar bijvoorbeeld ook een gebouw zoals het Paleis van Volksvleit, wat er nu helaas niet meer staat, maar wat we nog wel kunnen zien door deze straatfotografie. We kunnen iets leren over welke vervoersmiddelen er zijn. We hebben verschillende trammetjes gezien, de stoomlocomotief. Dus we kunnen zien hoe mensen zich in die tijd van A naar B konden verplaatsen. En zien hoe de straten eruit zien. Wat is nou het straatbeeld? Er liepen heel veel minder mensen door de stad Amsterdam dan dat het nu het geval is. Maar naast dat het je iets leert over hoe de stad eruit ziet, kan het je als toeschouwer ook heel veel leren over hoe mensen op een bepaalde plek in een bepaalde tijd leefden. Dus zoals we bij de twee vrouwen zagen in de foto van Breitner, kunnen we zien wat voor kleding zij dragen. Maar het geeft ons ook inzicht in verschillende soorten arbeid. We zagen de mannen die de kolen aan het verplaatsen waren, de meneer bij het spoor. En daarnaast geeft het je ook een beetje een inzicht in hoe mensen ook hun vrije tijd besteden. Bijvoorbeeld bij het Paleis van Volksvleit. En hoe mensen reageren op de camera. Ja? Vaak hebben mensen het helemaal niet door. Maar de twee vrouwen van Breitner keken wel ons recht aan. En keken Breitner recht aan in die foto. En dat geeft je ook alles bij elkaar eigenlijk een mooi tijdsbeeld van Amsterdam rond 1900. Echt een blik in het verleden, om het zo maar even te zeggen. Ja.
Heel mooi. Dank je wel dat je je verhaal wilde vertellen vandaag over fotografie. Hartelijk dank voor het kijken weer naar dit online college. Ik hoop dat u er weer wat van geleerd heeft. En ik hoop het te zien bij een volgend online college. Dag! Vond u dit een interessant college? Like dan onze video. En wilt u meer colleges zien? Abonneer op ons kanaal of klik hier of hier. En kijk voor meer informatie op www.oudgeleerdjonggedaan.nl.